Wel lekker dicht op elkaar. Geen orometer. Het is haast weer ouderwets gezellig bij de Ponderosa. Het had zo lang door dat we eigenlijk een beetje, maar eigenlijk depressief wel om verstaat. zitten. Hoe ben je hem de tijd trok aan? Nou, Ja, ja, maar hij is was het een hele eigenlijk kant dit? Oké, we hier misschien een iets skatesje, wees maar. Net alles is zat het wie. De QR-code maat shenlitten worden. De wie een steuring, maar het gie goed. Al is het net ideaal, vindt de eigenaar. Altijd proberen om ons aan de regels te houden. En goed, dat doen we nu nog. Ik kijk het wand, denk ik. Meer kan je niet doen, nee. Dan moet de overheid jezelf maar steken in. Dan weten ze ook hoe het op een dag gaat. Maar dat weten ze net. Ik bedoel, dat komt in één, komt dat massaal. En dat mag je alle jaar in één, in kwartskoffie-tijd, mag je dat alle jaar oplossen op een of andere manier. En ik vind het hartstikke moeilijk. Ik vind het een grote onzin. Ja, ik ben wel gevaccineerd, maar ik vind het al een grote onzin. Is het leven net hier? Jawel, maar ik had per uur dingen voor dat ik de kite weer uit kan. De disco gie al om 9 uur iepen, omdat het waren om 12 uur weer dicht moesten. Maar dat wil net zeggen dat er dan kleer is met het feestje. Ja, dan gaan we naar je eigen keten. Ja, dan gaan we soepen. Ja. Kijk maar terug. Ja, Ja. kijk gewoon terug. Ja, dan gaan we terug. En alle jaar hartstikke vriendelijk. Alle jaar, hij pakken pom, wie ben er wij? Nou, dat is toch prachtig mooi. Om te jaren net.